Start is gevallen. Start is gevallen en Elliott River is het snelste weg. Aan de buitenzijde Exceptional Boko. En de derde plaats is voor de favoriet Everton. Vierde plaats Eagle Bay Butcher. En dan is er ook nog een vijfde plaats. En die is voor Erik W. Boko. En zo gaan de paarden de eerste bocht in. Alle paarden inmiddels achter elkaar. Tempo wordt gemaakt door Bas Krebas. En die leidt met Elliott River. Elliott River erachter komt al van de reling vandaan. En gaat in de aanval Exceptional Boko. Snelle tweejarige van Dion Tesselaar. Een zoon van Virgil Boko. Waar we gisteren bij de Unitrot-veiling talloze producten van hebben gezien. Het zijn allemaal toppaarden. Het zijn paarden die er geweldig uitzien. En dat is deze ook. Echte dravers. En hij gaat hier de leiding overnemen, Exceptional Boko. Zou mooie reclame zijn voor Virgil Boko als hij deze koers wint. Maar de favoriet komt er ook al aan. En dat is Everton. Everton aan de buitenzijde. De schuift door naar de tweede plaats. Derde aan de relingzijde is nu Elliott River. Daarachter op een lengte of drie volgt Eagle Bay Butcher. En vier lengte daarachter Erik W. Boko. Eerste tussentijd was 1.17.5. Paarden gaan de rechterbocht door. Exceptional Boko vooraan. Everton aan de buitenzijde werkt zich naar voren. Daarachter Elliott River. Daarachter nog altijd hetzelfde verschilletje naar Eagle Bay Butcher. En daarachter komt ietsje dichter bij Erik W. Boko. Paarden in de rechterlijn overzijde zijn ze voor de laatste keer. En de favoriet kruipt steeds dichter naast de leider en is er nu helemaal naast. Everton gaat al voluit. Aan de binnenzijde gaat Exceptional Boko met hem mee en die vangt hem op. Exceptional Boko aan de binnenkant pakt het bit weer op en pakt weer een halve lengte terug. Tesselaar maakt het spannend en Dooyeweert probeert hem er voorbij te krijgen. Maar dat gaat voor de bocht zeker niet meer lukken. Ze draaien nu de laatste bocht in. Leiding is voor Exceptional Boko en die lijkt op dit moment ietsje beter te gaan dan Everton. Ze zijn halverwege de laatste bocht. Die twee paarden... Een straat voor de rest en daarachter een galoppaarde van Eagle Bay Butcher. Paarden komen de laatste rechte lijn in. Tesselaar aan de binnenkant, Dooyeweert aan de buitenzijde. En Dooyeweert zet opnieuw aan met Everton. Everton is er nu weer naast. Everton heeft weer een klein voordeel. En weer komt hij terug aan de binnenzijde. Exceptional Boko. Exceptional Boko is iets bijzonders. Hij blijft terugvechten aan de binnenkant. Hij heeft weer een halslengte. Hij pakt een halve lengte. En Tesselaar gaat hem winnen, de Jonkerprijs. Het is Exceptional Boko voor Everton. Derde plaats, Erik W. Boko. Vierde wordt Elliott River. En de vijfde plaats, Eagle Bay Butcher. Laatste 500 meter in 13-8.